Hoi en wat superleuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering Bloemschikken. Ik ben Carlijn Tukkus en ik leer jullie alles over bloemschikken. En vandaag gaan we aan de slag met het prachtige industrieel frame. Met een hart. Leuk voor Valentijnsdag, maar eigenlijk ook gewoon leuk het hele jaar door. Dus heb je zin in, doe alvast een duimpje omhoog. Het abonneren op dit kanaal is helemaal gratis en blijf je op de hoogte voor alle leuke video's die ik maak. En mocht je het leuk vinden, kan je me ook volgen op Facebook of Instagram. Daar deel ik de laatste tijd ook steeds meer. Dus ja, mocht je het leuk vinden, ik zal het even hieronder neerzetten. Hoe ik daar heet, dan zou je me kunnen opzoeken. En wil je dit pakket bestellen? Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Je vindt dan onder kopje kustpakketten. En daarnaast kan je het frame en de kaas die ik straks ga gebruiken ook los bestellen. Dus dat kan eventueel ook. Goed, dan gaan we weer gauw beginnen. Voordat we gaan beginnen, hebben jullie nog een winnaar van mij te goed van de vorige winactie. Die heeft een mooi gevuld pakket gewonnen met steekschuim. Dus die komt hier in beeld. Van harte gefeliciteerd, jij mag contact met ons opnemen en dan zorg dat het jouw kant op komt. Goed, gaan we nu echt beginnen. Ik heb dus een heel mooi frame. En het leuke is dat het de vorm heeft van een hart. Heel leuk voor Valentijnsdag. Maar ja, ook heel tijdloos, dus het is heel jaar door leuk. En daar gaan we een heel mooi apart bloemstuk in maken. Dus ik haal jullie even iets dichterbij, dan kunnen jullie precies zien wat ik doe. Ik vind het echt een heel tof frame. We gaan het hartje straks ook meer versterken. Maar voordat we dat gaan doen, moet natuurlijk het steekschuim erin. Ik gebruik ervoor deze, want er zit een mooi waterschaaltje onder. Maar omdat we willen natuurlijk eerst de zijkant wegwerken. Dat doen we door middel van mos en wat krammen zetten we dan vast, zodat we dat niet meer zien. Als de zijkanten mooi zijn weggewerkt, kan je hem mooi in het midden plaatsen. En dan kan je hem ook echt in het midden plaatsen. Mocht het dan nodig zijn, kan je een klein beetje, omdat je natuurlijk dat het middelpunt wat hoger is, kan je een klein beetje mos aan de zijkant onder doen. Dan staat hij weer mooi stevig. Kijk, dan staat hij ook echt in het midden. Zo, we hebben een mooie basis. Vanuit daar gaan we verder werken. Allereerst plaatsen we in het midden wat mooie roosjes. We steken die mooi compact erin. We snijden natuurlijk alles goed schuin aan. Het steekschuim heb ik natuurlijk al voor de tijd nat gemaakt. Dat is altijd belangrijk. En niet onder water duwen, maar zelf vol laten zuigen is ook altijd heel belangrijk. En daaromheen doe ik wat romantische bloemetjes zoals gipskruid in verschillende kleuren. Ik gebruik bewust verschillende kleuren omdat het dan straks heel mooi tot zijn recht komt. En dat steek ik er mooi compact in. Dan hebben we een hele leuke basis. Heel erg tof. Je ziet het hartje nog steeds leuk. Het is ook leuk om straks zo schuin neer te zetten. Wat we dan gaan doen is, we werken vanaf de zijkant. We steken wat berengras er aan de zijkant in. En dat brengen we omhoog. En dat doen we aan beide kanten. En dan maken we dat straks aan de bovenkant vast. Zodat we die vorm van het hartje nog meer versterken. Maak je het dan vast met een touwtje.
En die maak ik ook nog eens onderaan het frame vast. Zodat het mooi compact onder het frame komt. Zodat je eventueel de kaarsenhouder schoon kan blijven gebruiken. Je kan eventueel het berengras weer terugslaan. Of je snijdt de bovenkanten af. Wat je zelf leuker vindt. En dit doe ik op verschillende plekken. Niet helemaal vol. Maar op 3 verschillende plekken. Zoals je kan zien geeft dat een heel leuk speels effect. Dan hebben we tulpjes. Er is veel gevraagd of ik daar eens een keer mee wil werken. We halen het blad er eigenlijk een beetje allemaal af. En ook deze steken we er aan de zijkant in. En die buig je tussen het stuk door. En dit doen we aan 1 kant. En mocht je het nodig vinden, kan je daar ook eventjes een touwtje aan vastmaken. Zodat het wat steviger aan het frame vast zit. Mocht je dan iets verder gaan bloeien, want dat doen tulpen, dan zit hij ook mooi vast. Knoop het knoopje dan niet te strak. Dus voorzichtig een knoopje eraan. Tulpen zijn misschien iets sneller uitgebloeid, maar die kan je natuurlijk heel makkelijk verversen. Omdat je die aan de zijkant van het stuk hebt. Daarnaast omdat je ze helpt en vastmaakt aan het stuk, zal die ook wat langer staan dan je normaal gewend bent van een tulpje. En hetzelfde doen we aan de andere kant met zuidenwindlelie. Voorzichtig met de steel. Is iets kwetsbaarder dan de tulp. En zet op dezelfde manier gewoon vast met een touwtje. Ik vind het frame zo leuk omdat je er alle kanten mee op kan. En ook zonder bloemen blijft het frame gewoon heel erg leuk. Straks laat ik zien hoe mooi dat lijkt met de kaarsen erop. En helemaal in combinatie met deze kleuren van de bloemen. Mocht je gek zijn op andere kleuren bloemen, kan je dat ook aangeven. Hoe leuk is het effect van de tulpjes, de diepte van de zuidenwindlelies erbij tussen. Heel erg tof. Ik vind het toch mooi om deze zuidenwindlelie eventjes in baan ernaast te laten lopen. Dus dat ga ik nog even aanpassen. Dan is de verdeling net even iets leuk mooi, hè? Dan heb ik nog wat roze woolie. Doe ik er heel fijntjes bij tussen. Geeft een leuk effect. Als het nodig is kan je er eventueel even een krammetje bij tussen doen. En ik heb ook nog wat houtschijfjes in. En ik heb ook nog wat houtschijfjes in een mooie natuurlijke kleur.
Ja, dit lijkt gewoon heel erg mooi bij tussen. Die lijm ik er gewoon even bij tussen. Ook leuk om richting Pasen wat kwatter eitjes wat bij tussen te doen. En dan heb ik nog wat, ja, soort houtmosjes is het. Wat ik heb ook nog een beetje bij tussendoor. Heel mooi voor de kleur. En hoe geweldig is dit. Kijk dan, hoe prachtig. Als je er doorheen kijkt, echt helemaal geweldig. Van alle kanten echt super mooi. Heel erg speels door het gebruik van de tulpen en de zuidwindlilies. Maar ook spannend door wat er in het bloemstuk zit. Echt heel mooi door dat compacte in verwerken. Krijg je een heel mooi effect. Ja, de kleur van de zuidwindlilies laten we terugkomen in hele mooie kaarsen. Deze staan ook in onze webshop. Staan er eventueel ook los in. Echt hele mooie swirl kaarsen. Dit helemaal afmaken. Maar je kan natuurlijk elk soort kaars erin stoppen wat je zelf leuk vindt. Heeft het ook leuk om er een bolletje op te leggen. Dat kan ik ook wel even laten zien. Dat is ook wel leuk. Geeft ook een heel leuk effect. Dan kan je bijvoorbeeld een setje kaarsen doen. En wat voorjaarsbolletjes. Denk bijvoorbeeld aan een mooi wit druifje. Daar haal je mooi de botteltjes eraf. En dan zet je die bovenop het frame. Je kan hem ook helemaal met voorjaarsbolletjes doen. Kijk hoe leuk dat staat, jongens. En zeg je van, ik hou nou niet zo van het branden van kaarsen. Ik hou meer van voorjaarsbolletjes. Dan kan je hem ook gewoon helemaal vol doen met voorjaarsbolletjes. Met bijvoorbeeld een wit druifje. Lijkt ook heel erg leuk. Nou, zoals je kan zien heb je dan een heel veelzijdig bloemstuk waar je alle kanten mee op kan. Nu met allerlei voorjaarsbolletjes. Maar je kan dus ook heel leuk de kaarsen gebruiken, staan er ook echt prachtig in. Ben ik ook echt, ik ben gek op kaarsen. En helemaal van dit soort aparte kaarsen. Vind ik ook heel erg leuk. De combinatie is ook leuk. Pas wel op met branden. Als je dan wat verder opbrandt, dat je dan niet de bolletjes bij je in brand steekt. Dat zou namelijk heel zonde zijn. Maar kijk hoe leuk. Gewoon ook heel leuk om zo neer te zetten. Zeg je nou, ik wil zelf aan de slag met dit prachtige bloemstuk. Hieronder in de beschrijving vind je een linkje waar je het complete pakket kan bestellen. Of ga naar www.uonlinebloemist.nl. Dat vind je onder een kopje cursuspakketten. Ik vind hem echt geweldig. Ik ben er verliefd op. Die komt bij mij in huis staan. Heel erg leuk om voor jezelf te maken. Of voor iemand die je ja, waardeert. Die wat extra liefde wil geven. Wat dan ook. In ieder geval een heel apart bloemstuk. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Laat hieronder weten wat jij van deze video vond. En dan wil ik jullie weer bedanken voor het kijken en dan zien we mij de volgende keer weer.